Hier is wel een beetje verdunning, als je een beetje verdunning nodig hebt. Ik heb kabouters overgenomen, dit maait iets van Sekkenbad uit Friesenveen. Sekkenbad weer een oud man en die begon het hem terug te rennen. En die heeft mij beloofd dat als ze kwijt worden, zou ik de kabouters hebben. Maar dat weer wat uit de hand rond en toen gingen de kabouters eerst naar de kringloop. Maar die jerden ervan dat ik die kabouters graag hebben. En toen belde de kringloop me op en die zei: jongen, graag de kabouters van Sekkenbad hebben. Ja. Ze zei, nou, ze staan hier al een keer. Ik zei, maar een oerenbanker. Nou, die ging daarachter al een keer naar de kaboutertuin. Ik zei de rariteitentuin zijn. En wij proberen daarom voor Appelske wordt een trekpleister van de meisjes. En als de mensen hier op het merk komen, dat ze zeggen, dan kunnen we gelijk even naar de kabouters te zijn. Ja, kijk eens. Ja, we moeten zien dat we met z'n allen daar wat van meisje. Nou, en die vrijwilligers die helpen met mij. En zonder vrijwilligers ken ik niks meer. Joska! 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 Zie, er komt het hele koor. Ik had wel 40 hier kamelen, dus, maar die gingen we vroeger in het park. Maar nu, als je doet wij met deze merk begonnen, toen heb ik dat kamelenmarkt neemt. En mijn vrouw zei, doe, ja, gekkenwerk, dat is een rommelmarkt. Ik zei, ja, maar ik ga kamelen, waarom zou ik het geen kamelenmarkt nemen? En nu is het zo, elke nien zei het hier in Hullabbelske kamelenmarkt. Ze weet net meer, rommelmarkt weet ze net wat dat is. Kamelenmarkt weet elke nien wel. En nou het de kamelenmarkt, dus ik kabouters. Ja, wij moeten zien dat we de mensen hier wat naar Appelske lopen. En dan willen we er wat bij hebben. Hier heb je al kabouters. Die zitten al in de verven. Er komen nog meer van die porrestwollen. Wij willen zien dat we een stukje wat van die bogen erbij krijgen. Dat de kabouters onder staan kunnen. Als er nou iemand in Friesland is die van dat soort dingen weet, beleefd aanbevolen. Het stelt net vol voor, dit is gewoon een roestvrijstaal kant uit een tankwij. En wij maken daar een porrestwol van. En waar het dit betocht? Jou of de vrijwilligers? Waar? Waar het dit betocht? Ja, het verhaal komt haast altijd bij mezelf hoor. Want ik kan s'nachts net zo bij slepen. Tenminste, dat zei het Noor dan, maar ik bedenk dat ondertijds natuurlijk. Maar dit ben gewoon ja, een ton. Die krijg ik van mensen, die hoek ik nog niet eens te keepje. Maar die krijg ik van mensen en die vinden dat aardig. En ben je ook wat een man van de gekheid? Ik ben wel wat een man van gekheid, ja. Dat kun je aan de bovenkant niet zien, maar aan de binnenkant wel. Als er een jetje is, ik maak altijd de gedichten. Ik ben ook een man van gedichten, ik kan aardig schreeuwen. Maar dan maak ik wat pikante dingen, maak wat wetter zeg maar, van mensen en dan schreeuw ik een verhaal hoor. Maar ik hou van, het gaat me net zo gauw te maal en ik ben wel een troszetter. Als ik een kaboutertuin maak, wel maak ik een kaboutertuin. Droom TV, Friesland TV, kabouters uit Appelske hebben daar wat mee. Kabouter Witbaard heeft vannacht in zijn droom aan Friesland TV gedacht. Hij was met kabouter Wipneus naar Leeuwarden gelopen en stiekem op de televisie geslopen. Hoe had hij ooit kunnen dromen nog eens op de televisie te komen?
Goeie. Goeiedag. Waar ben je in Moedwande? Mag ik ook Nederlandse antwoorden? Dat mag wel, hè? Ja, ik ben van de Gardist. En de Gardist is een bedrijf die zorgt voor opleidingen en trainingen in het gebied van veiligheid. En, waarbij ik de handhaving ook train. En jagen wij nou de politie voort, want ze gaan er al even vertrouwen. Ja, het is de politie niet, het is de handhaving van de gemeente. En het zijn buitengewone opsporingsambtenaren. En buitengewone opsporingsambtenaren die mogen bekeuren op het gebied van APV-feiten en dergelijke. En wij trainen ze daar. En specifiek nu met het voertuig fiets. En wij zorgen ervoor dat ze dus veilig op de fiets kunnen bewegen en hun werk kunnen doen. En wordt de flaten die ik nog maak, want ik zei het is politie, maar dat is het net. Wordt die wel vaker maken? Die wordt wel vaker gemaakt, ja. En dat heeft ook te maken met het uniform, maar ook, hopelijk ook met hun professionele uitstraling. Dat hopen we natuurlijk met deze training ook te bewerkstelligen. En wat hoort zo'n training? Wat hoort dat nou in? Nou, misschien is het handig om dat straks gewoon even bij de trainingen te kijken voor jullie. Waarbij de collega's komen aanfietsen en iemand gaan aanspreken. Ja, goeie.